Siebe Reitsma van Allingavier had een grote liefde voor de Frieske reetboentekij. Jonken Zwartboent vee wil hij deze reetboenten net kwijt. Ja, ik hou wel van deze kaaien. Ik ben wel een econoom, ze moet het bij mij doen, het draait bij mij komen morgen. En ja, het ben net kaaien om voor te gaan. Ze ben ietsjes minder in de productie, maar het ben net wegwerpkaai. Maar wat is de liefde voor die reetboenten dan? Nou ja, het is iets wat bij Friesland heet. Het komt hier uit Friesland wel. De liefde voor de kei had Siebe ook kregen van zijn heid Jacob. Die het trouwens weer net van zijn heid hier. Mijn heid wie net zo'n enthousiasteling over reetboent en ik hier er altijd zo'n zin in. Ik zie dan wel eens van die hele bedrijven hier in de Legien en ik ben dan dacht ik, jongens, wat is dit toch prachtig mooi, zo'n reetboentbeestje. En doet Jacob het zelfs voor het sissen kregen op de plaats, koe hij een keepje. Eindelijk. Ik kocht zo'n reetboent keltje van Koopman en keltje weer de ziek. Hij zei nou, kist hem wel klaar, wat is dat denk je dat hier? Nou, ik dacht, ik weet je wat, dat wij dat ding voor in de kever. Voor in de kever? Ja, voor in de kever. Want dat mag nog niet meer, maar de stoel die scoorden er dan uit. En die stoel naast de chauffeur, die kon eruit. En dan ging je ook keel op schoot? Nou, zo van mij staan. En dat keltje had hier verschillende keltjes gebracht. Ze bezetten de traditie op zijn beurt terug. Maar joetedij valt het boordje net ta en wetten en regels zetten ik zijn stapel onder druk. Ja, ik heb wel met de beide trieten gewoon. Maar door de fosfaatregelwetgeving begint het bij mij te krimpen en te slinken. Hoe slim vond dat? Nou, ze rijdt ze nooit een keer voort bij mij, tenminste, dat is ik ben best verdwammen. Het is een beetje mooi pijn in je hart wel eens een beetje, want ik wil er wel weer wat meer van hebben, maar de regelgeving die trouwt je wel eens wat noorden kant toe. Dat jouwt frustratie. Zo'n mooi stukje cultuur verzin het nevens hem meer stiepen. Voor de schriers hebben ze zo wat oren, daar hebben ze allerhande subsidiepotjes voor. En de Friese reetboenten, ze doen er wel een soort voor, maar de boeren die ze hebben, ja, die weer eigenlijk er net in financieel in stiepen om het omtal bij de boeren groter te maken, om het uit die kwetsbare positie uit te hebben. Hier wordt iets met uitsterven bedreigd en dat leidt ze een beetje voor kommerie.